Ja. Wat bent u aan het doen? Ik ben aan het spinnen. En toen maar eens optreden. Dus, Wat voor outfit heeft u? Ik heb de protestantse Zuid-Bevelandse Daagse dracht met de bonte schort aan. En wat is typisch daarvoor, voor dat protestantse? Protestant die heeft er stikkende spiegels naast het hoofd, naast de ogen. En de buurvrouw van mij die heeft de Rooms-Katholieke dracht. Die heeft ze devoot naar de hemel gericht staan. En die heeft haar sieraden zijn wat groter meestal van de Rooms-Katholieke dame. En die heeft pareltjes in haar kroonspelden. Dat zijn de speldjes die hier liggen. En die heeft een kraalkantje op de doek. En dat heeft de protestantse mevrouw niet. ik heb Zuid-Bevelandse dracht. Wat is typisch voor Zuid-Beveland? Ja. Typisch de broeken, het vest, jas, knopen, de grote knopen, En de bolhoed? de bolhoed. Wat voor klederdracht heeft u? Schouwse dracht. Wat is typisch aan de Schouwse dracht? Schouwse dracht heeft een lange muts. Er komt strook van 2,10 meter. En bovenop mijn hoofd heb ik een muizengat. Dat zie je alleen op schouwen. Wat is dat? Een muizengat, hier dat extra plooi. Dat noemen ze een muizengat. Daar kunnen de muizen dus in. Juist, juist. Die versieringen aan uw oren. Aan mijn oren, ik heb gewoon oorbelletjes in. En hangertjes aan mijn krullen. En een granatenkettingje. En een granatenbrosje. Oh, ik heb heel veel kleding aan, momenteel. En een granatenarmbandje. Alles bij elkaar, een stelletje. Ik ben walgers. Wat is typisch aan walgers? Ik moet eerlijk zeggen dat ik dat niet zo heel goed weet. Maar wij hebben die krullen, we hebben hier strikken en we hebben een heel ander soort muts als een Bevelands. Bevelands heeft die grote muts en wij hebben die kleine bescheiden muts. Dat ga je straks zien aan zijn Wat voor klederdracht heeft u? Arnhemuiden. We hebben oorringen. En we hebben maar... En dan gaan we ook lopen. Ik ben Zuid-Bevelands. Wat is typisch aan Zuid-Beveland? Knoop. 3, 4, 5, 6. Dus ik ben er 12. En Walcheren die uit de 5. Katholiek Zuid-Beveland. Waar kan je dat aan zien? Daar kan aan de zilveren knopen zitten. Aan de rode kousen. Aan de rode strik vanaf. En als je vrijgezel bent, dan doe je die knopjes open hier. Dan mag je vreemd. En het hoedje? Dat is een... Kijk, dat stamt niet van de pastoor vroeger. Maar dat is een katholieke. Ik draag Arnhemuiden, de Daagse dracht. En wat is daar typisch voor? Mijn broderie mutsje en mijn blauwe mutsje, tussenmutsje en klompen, want ik ben op mijn daags. Ook dat is alledaags, klompen. Ja. Heeft u wat met dialect? Ja, zeker. Ik ben geboren in het Hoge Waar? Ik ben geboren in Kampenland. Dat is een prachtig dorp op Noord-Beveland. En ik ben later verhuisd naar Geersdijk. En als je dat een beetje anders uitspreekt, zeg je Heersdik. En u kunt nog een stukje Noord-Bevelands dialect spreken? Ik ben in 2007 ben ik begonnen als statenlid. Tot 2015. En in 2015 ben ik gedeputeerde geworden. En waarom uw bezoek hier aan het Slijkstraatje? Nou ja, dit is een prachtig dorpje met een prachtig straatje hier. En ik ben gevraagd om hier bij de travaille iets te doen. En wat dat precies is, dat ga ik afwachten.
van de Zeeuwse dialectenvereniging en jullie nu ook wat? Kun je daar langs? In Noord-Nederland. Ja, Dan krijg je die. dat is geweldig. Die krijg je Dank je. alsjeblieft. Dat is namens de Zeeuwse dialectenvereniging. Hier maak je me echt heel blij mee. Dankjewel, prachtig. Kijk, hier ben ik heel blij mee. Echt Noord-Beverlandse pret. Speciaal ras, Dit is een Belgisch trekpaard. Belgisch trekpaard. Hartelijk welkom hier zo in de groep, het trekstraatje. Het is vanmiddag een bijzondere middag, niet alleen omdat de zon er nog doorbreekt, maar ook omdat er een heleboel mensen op afgekomen zijn. En dat vindt de organisatie van de Zeeuwse dialectvereniging samen met de Vrienden van de Travaille iets geweldigs. Ik geef graag het woord aan Paul Heerschap, de voorzitter van de dialectvereniging. Een bijzonder woord van welkom, we vinden dat heel fijn. De heer Harry van der Maas, gedeputeerde van de provincie Zeeland. Heel hartelijk welkom aan de Vrienden van de Travaille. Heel hartelijk welkom de leden van Vlaamse Aardgroep waar we nu binnen. Hartstikke welkom ook aan de heer Mart van der Wekken, die hier met zijn kleindochter met paard is. Mart van der Wekken voor het beschikbaar stellen van het paard. Dank u wel en ik wens jullie allemaal een hele fijne middag. Ja, Paul. De feiter is de man die alles weet van de Travaille die een paar jaar geleden gerestaureerd is. En dan hebben we het over die Travaille die daar zo staat, waar straks de openingshandeling van gedaan wordt. Kijk, we mogen best wel trots zijn op ons verleden. En bij een Travaille die hoort bij een smidse. Dus, Ja. dus graag dat er daar een Travaille en bij een smidse bewaard blijft. En ik zal ook een dialect doen, want het is natuurlijk een dialectmiddag hier. Dus beste mensen, in de eerste plaats alle gasten, heel hartelijk welkom, want wat beginnen wij zonder bezoekers? Dat gaat niet gaan. En wat de Travaille betreft, ja, het gaat mij een beetje aan het hart dat dat niet in de Travaille kan vandaag, maar dat was een beetje te kort dag. Maar we gaan proberen om per zomer een aantal keren een paard te laten beslaan in onze Travaille daar. En dan gaan we de logistiek van toegang een beetje aanpassen. Dan zou dat wel moeten kunnen. De Travaille die was trouwens oorspronkelijk afkomstig van smederij De Wolf in Kezant. We zitten in een prachtig dorpje in Groenen. En we zien hier eigenlijk in dit straatje alles samenkomen. De mooie dracht, de Zeeuwse talen, vakmanschap, prachtige Zeeuwse woningen. Kijk naar de bestrating. Dat maakt toch Zeeland wat Zeeland is en waarom we zoveel van Zeeland houden met z'n allen. En wat mooi dat jullie daar met elkaar kracht in bundelen om dat ook door te geven aan een volgende generatie. En ook iedereen ervan mee te laten genieten. Dus heel veel dank voor jullie uitnodiging om hier vanmiddag te mogen zijn. De Zeeuwse dialectvereniging, want bij vakmanschap wordt ook vaktaal en het dialect. Nou, hoe dat beschreven is, hoe dat ook een plekje kan krijgen, hoe we daar ook kennis van kunnen nemen. Dank ook voor al jullie inspanning. Dingeman zal u uitnodigen om de Travaille in gebruik te nemen. Zal ik even de microfoon. Mooi, een hoefijzer, dan kan het geluk brengen. Ja. Kijk hier. Nodig je uit om die erin te zetten. Zo. Dat heb ik vorige week. Die worden meteen uitgenodigd om de nagels vast. Nou, voilà. Fantastisch. En wat is er nu mooier om dit te doen, net voor de smid die bezig is. Ja. Wil je nog een klap geven, Harry? Oh, nog een klap. Ja, hierop neem ik aan. Ik was te laat. Ik was te laat. De laatste klap. Heb je hem? Het ziet er geweldig uit, dus laten we daar echt even voor applaudisseren met elkaar. Dankjewel. Oh. Zij komt naar u en zij geeft u het eerste exemplaar van dat fantastisch boekje over de hoefsmid. Alsjeblieft. Dankjewel, we kijken nog even.
En zoek? Nee, ik ga jou zoeken. Ja. Zo. Dan kom even hier staan. Dan de dorpsmid in het Delta-gebied. Als je niet meer ziet, dan stop ik onmiddellijk. Omdat iemand door de kopje bent en omdat zo blij mee je zit, daarom trek ik af en toe een grote bos met toeters in Herbom voor jou. Ja, dat een grote bos met toeters in Herbom voor jou. Laten we dan eigenlijk zo niet heel speciaal gevoel. Hij begrijpt wat ik bedoel. Hij begrijpt wat ik bedoel. Ik weet niet waar het vandaan komt, maar allereerst dan voel ik, juist ja, dat bedoel ik. En ik ga nog zo bij mijn eigen praten. Maar allereerst dan kan ik het niet meer laten. Omdat ik tot de kopje ben en omdat zo blij je zijn, daarom trek ik af en toe dat ik een grote bos met toeters en Herbom voor jou. Een grote bos met toeters en Herbom voor jou. Dus hangt het af en toe uit, dat lekkere gevoel. Hij begrijpt wat ik bedoel. Hij begrijpt wat ik bedoel. Laat me dan maar hangen, dat ik er ook van ben. Want er is niks tegen te winnen. En hij toch wel trekt ze dan
liefst van die hele grote. Van de liefde die groeit zomaar aan de kanten van de sloten. Had hij nog een keer? Omdat hij een continent en onthoudt zo vliegen. Nee, daarom trek ik af en toe een rood slieptoeters in bed om voor jou. Een rood slieptoeters in bed om voor jou. Ja. Vandaag hebben we toeters natuurlijk voor iedereen die hier aanwezig was vandaag. Dankjewel.